Iedereen wil toch van betekenis zijn? Daarom ben ik 2 jaar geleden begonnen met Fithit. Fithit is een beweegstudio waar iedereen onbelast en ontspannen in beweging kan komen. Het is gericht op 55-plussers. Ik ben ervan overtuigd dat in de rest van Nederland een hele grote groep 55-plussers is die nu nog op de bank zit en die heel veel baat zouden kunnen hebben bij Fithit. Iedereen wil toch vitaal oud worden? Hoe zit je er zelf bij over 10, 20, misschien 30 jaar? Naast het bewegen is Fithit een hele fijne ontmoetingsplek. Ik ben Suzanne en ik gun iedereen een Fithit om de hoek, van Groningen tot aan Maastricht. Mijn droom is om iedereen in Nederland vitaal oud te kunnen laten worden. Help jij mij mee mijn droom waar te maken?